Mijn naam is Michel Sluismans. Ik ben de regisseur van de voorstelling Augustus Oklahoma. Augustus Oklahoma is een Pulitzer Prize winnend toneelstuk van Tracy Letts, geschreven in 2007. En het verhaaltje gaat over de familie Weston. Een vader en een moeder met 3 dochters en ook nog een tante en een oom. En de vader van het gezin die verdwijnt, die raakt vermist aan het begin van het stuk. En dat is de reden voor de 3 dochters om terug te komen naar het ouderlijk huis, om hun moeder bij te staan in haar verdriet. En wat een samenkomst had moeten zijn van gedeeld verdriet, van elkaar steunen, van lief zijn voor elkaar, ontaardt eigenlijk in een familieoorlog. Waarin oude wonden worden opengereten, oude gevechten oplaaien. Met als resultaat dat aan het einde van het stuk die familie helemaal uit elkaar is gevallen. Eigenlijk gaat het stuk Augustus Oklahoma over de teloorgang van een westerse familie, de familie Weston. Daarnaast is Augustus Oklahoma misschien ook wel een metafoor voor de wereld waarin wij nu leven. Die familie die centraal staat, die heet niet voor niets de familie Weston. De westerse wereld die eigenlijk decennia lang onder het juk van het Anglo-Saxische neoliberalisme iedereen heeft voorgehouden dat geluk maakbaar is. En Tracy Letts die maakt in Augustus Oklahoma korte metten met die stelling. Hij zegt, geluk is niet voor iedereen maakbaar. Geluk is niet voor iedereen toegankelijk automatisch als je een goede baan hebt en een goede opleiding. Geluk is ook niet te vinden in materiële zaken. Misschien als het al te vinden is, dan is geluk te vinden in het in de ogen kijken van je afkomst, daar waar je vandaan komt. Het omarmen van je familie en de generaties boven je en je voorouders die een spiegel zijn voor wie je zelf bent. Als je daar eens mee begint, misschien is dat het eerste kleine stapje naar geluk. De muziek is in deze voorstelling heel erg belangrijk. Ik heb ervoor gekozen om die muziek live te laten uitvoeren door Victor Gifioen, die 4 nummers heeft gemaakt die niet anekdotisch zijn, maar die raken aan de thematiek van het stuk, aan de schuldige grond waarop dit stuk zich afspeelt, aan het feit dat de grond te heet wordt onder je voeten, aan het feit dat je je staande moet blijven houden in deze harde wereld. Daar gaan die nummers van Victor over, dat zijn er 4. En tegelijkertijd stuurt hij de vertelling via underscores, legt hij af en toe de nadruk op scènes, stuurt hij af en toe naar hoogtepunten toe, kleurt hij scènes mee. En dat doet hij allemaal met 2 gitaren. Ik ben Victor Gifioen, ik heb de muziek gemaakt en speel deze ook live tijdens de voorstelling. Ik speel ook de rol van sheriff Dion Gilbo, die slecht nieuws komt brengen en later nog een ontmoeting heeft met Barbara, de oudste dochter van Violet. De rol van de muziek in de voorstelling is in die zin als markering tussen bedrijven. Het is geen muziektheater waarbij de liedjes over gevoelens gaan of dat soort dingen. Het zijn duidelijke markeringen tussen scènes. Soms is het soundtrack. En ze bieden verdieping aan waar het stuk over gaat. Over Amerika, over het Amerika van nu. En over de gemoedstoestand van sommige personages in een beschrijvende manier. Het is een hele uitgeklede muzikale opvatting. Eigenlijk is het alleen gitaar en zang. Geen loopstations, geen dingen die op band staan. Ik vind dat het live aspect altijd spannender, omdat het geen vangnet heeft. Dus dat is uitdagend om te doen. Ik ben Janelle Tedjai en ik speel de rol van Jonna Monefata. Ik ben Wendel Jaspers en ik speel de rol van Barbara Fordham, geboren als Barbara Weston. Barbara is een moeder van een dochter die nu nog op de middelbare school zit. Ze is getrouwd met Bill. Ze is een hardwerkende vrouw, verantwoordelijk, gevoel van verantwoordelijkheid. Neemt het heel serieus wat ze doet en is vooral heel erg bezig met haar ambities waar te maken, waarvan ze vindt dat ze die moet naleven. En ze leeft zonder dat ze het weet heel erg in het juk van haar moeder, maar dat zal ze ten alle tijde ontkennen.
Jonna wordt aangenomen aan het begin van het stuk om te werken in het huis van deze familie. En er gebeurt heel veel om en rondom haar heen. En ik denk dat Jonna een personage is die eigenlijk heel trouw blijft aan wie zij is en waar ze vandaan komt. En zij is eigenlijk een beetje de ogen en oren van het huis. Dus zij ziet alles, ze hoort alles. En zij is een spiegelpersonage. Zij heeft feitelijk alles waar deze familie naar op zoek is. Deze familie maakt ruzie. Zij heeft geen ouders meer om ruzie mee te kunnen maken. Deze familie is ongelukkig en stelt zich daar vragen bij. Zij kan het zich niet permitteren om überhaupt vragen te stellen over haar eigen ongeluk, want ze moet overleven. Dat baantje is voor haar heel erg belangrijk. Deze familie valt ruziend over elkaar en is eigenlijk het contact met de voorouders kwijtgeraakt. Zij is iemand door de tradities in haar familie en in haar volk. Zij is iemand die voortdurend in contact staat met haar voorouders. Dus het is een heel belangrijke spiegel, bijna ideaal publiek op scène, door wiens ogen wij naar deze familie kijken. En aan het einde van het stuk, als iedereen moeder heeft verlaten, als iedereen vertrokken is naar een ander leven, dan staat zij nog steeds in dat huis, naast die moeder. En je zou kunnen denken dat zij op die manier de grond terugclaimt die haar voorouders ooit is ontnomen. Dat is die rol van Jonna, die is ontzettend belangrijk in het stuk. Het allerleukste aan deze voorstelling om te spelen vind ik toch wel het samenspel met zoveel verschillende acteurs. En voor het publiek denk ik, wat heel erg tof gaat zijn, is om druppeltje bij druppeltje steeds meer mensen te leren kennen. En dat je in die familie komt en dat je in 2,5 uur tijd echt die kennis hebt gemaakt met al die familieleden. En dat je een beetje gevangen genomen wordt door ze ook. En dat we je bij de keel nemen, maar dat we je ook omarmen en laten lachen. Maar het is ook gruwelijk, die familie. En dat lijkt me heel leuk om het publiek te geven, die ervaring. Waarom Toneelgroep Maastricht samen met de Theateralliantie nu Augustus Oklahoma naar de Nederlandse theaters brengt? Dat komt eigenlijk door Ariane Schlüter. Omdat ik een groot bewonderaar ben van haar als actrice en ik wilde al heel lang met haar werken. Zij wilde ook graag met mij werken, maar we vonden geen geschikt stuk. Komt ook omdat Ariane al heel veel grote rollen heeft gespeeld. En op het moment dat we dachten van ja, het gaat ons niet lukken, toen legde zij Augustus Oklahoma op tafel. En ik las het stuk en ik was meteen verliefd, omdat het heel grappig is, maar ook heel erg. Dat is vaak in mijn voorstellingen beide aan de hand. En ook in het soort voorstellingen wat ik de afgelopen jaren heb gemaakt. Vrijdag was een familiedrama. Een meeuw was feitelijk ook, Kersentuin was een familiedrama. Dus het is een thema waar ik graag het vergrootglas op leg. En zo ook met Augustus Oklahoma. Mensen moeten komen kijken naar Augustus Oklahoma omdat het een waanzinnig stuk is. In een super vet decor. Omdat het grappig is, omdat iedereen er iets in gaat herkennen. En omdat het ook over nu gaat. Augustus Oklahoma is hard, het is confronterend, de dialogen zijn vlijmscherp, het is een prijswinnend toneelstuk. Er staan 12 ongelooflijk goede acteurs, ik mag misschien wel zeggen topacteurs, op dat podium die vertelling tot leven wekken. Dat zie je niet zo vaak in de Nederlandse theaters, zo'n imponerende cast. En het gaat over familie, over familiebanden, het gaat eigenlijk over onszelf in deze wereld, zoekend naar geluk, misschien wel binnen de muren van je eigen huis.